Ik ben Karel Dousen, directeur van Nature Resort Caballebo. We zijn een resort in het westen van Suriname, in het onbewoond gedeelte van Suriname, waarbij wij een operatie runnen die all-inclusive is. We zijn hier gekomen naar de beurs in Utrecht om Suriname te promoten, tevens om ook natuurlijk ons resort te promoten. Onze doelstelling is de Nederlandse klant, die zit tussen de 30 en de 70. Vanwege het feit, de affiniteit die wij hebben met Nederland, hebben wij gekozen om ons hier te profileren op de beurs. En dat door middel van natuurlijk aanwezig te zijn op de stand en met natuurlijk wat promotieactiviteiten. Hoe staat het met de ecotourisme in Suriname? Het ecotourisme is nu in opkomst. Er zijn een aantal professionele organisaties, resorts, die zich daarmee bezighouden. En een paar goede operators die dat product op de markt zetten. Op de markt doen wij dat hier in Nederland, zowel in België, zowel in Zwitserland, zowel als op de Nederlandse Antillen. En hoeveel overnachtingen denken jullie gedurende deze beurs te kunnen bemachtigen? Want er is veel concurrentie in de Nederlandse markt. Hoe doen jullie dat aan? Wij kunnen de concurrentie aan omdat wij iets anders bieden dan dat men gewend is te beleven. De Nederlanders hebben altijd aan strandtoerisme gedaan, kampeertoerisme. Men is nu in voor een beetje een avontuurlijke toeristisch product en een eco-product die meer hun aanspreekt vanwege het feit dat de natuur aan het vergaan is en zij een warm hart daaraan toedragen. Ik ben samen hier met een paar operators om daar gestalte aan te geven. Eentje daarvan is Oxygen Tours, de heer Andy Lijkwaan. En de andere is de heer Dwarka Singh, de heer Carlo Dwarka Singh van Hotel Spanu. We proberen met zoveel mogelijk natuurlijke producten te werken, recycled producten, zodat we ook invulling kunnen geven aan dat product. Kunt u ons een prijsindicatie geven? Want prijs zal een zeer belangrijk aspect worden in het toerisme dit jaar. Nou, we hebben enorme goede prijzen. De prijzen zijn prijs-kwaliteit verhouding, liggen ze goed op elkaar afgestemd. Voor plusminus 300 tot 400 euro voor 2 nachten all-inclusive. Met vluchten, toertjes, activiteiten, maaltijden. Bent u daartoe aan een goed verzorgde vakantie. Dat is in de regio en de landen die het soortgelijk product aanbieden, is dat competitive. En de maatschappij die daar naartoe vliegen, die hebben nu goede aanbiedingen, waarbij vooral de SLM een product aanbiedt waarbij u voor 2 betaalt en 3 tickets krijgt. Merk je aan de mensen die de beurs bezoekt hebben? Het eerste dat mij opvalt, goeiedag, is dat het lijkt alsof het toerisme in Nederland niet echt te lijden heeft van de wereldrecessie. Je zou bijna denken dat met die recessie dat een heleboel mensen een beetje voorzichtig zouden worden met het doen van uitgaven. Maar het lijkt alsof plannen van vakanties er nog even goed in zit. Hoe denkt u dat het daardoor komt dat het in Nederland het toerisme niet zo onder de recessie valt of getroffen wordt? Ja, als ik het heel voorzichtig mag formuleren, het zou kunnen komen omdat je gewoon een kleine verschuiving hebt in het vakantiepatroon van de bezoekers op deze beurs. Ik heb begrepen dat er een trend is dat de mensen nu meer dichter bij huis boeken. Maar ja, door de daling van de brandstofprijs op de internationale markt heb je dat verre reizen eigenlijk goedkoper zouden moeten worden. En dat waarschijnlijk daarom dus mensen nu hun kans ook schoon zien om toch die lang gekoesterde verre reis te gaan maken. Ecotourisme in Suriname is in de lift. Het aantal faciliteiten is toegenomen, maar je ziet ook vanwege de behoefte, de vraag vanuit de bezoekers aan ons land naar voor participatie in een duurzame vorm van toerisme, zie je dat ook de accommodatieverschaffers, de resorthouders, de touroperators daarop inspelen.
Men gaat ertoe over om een toegevoegde waarde eigenlijk aan het product te geven. Men betrekt bijvoorbeeld de lokale leefgemeenschappen ook in het toerisme gebeuren in hun dorp bijvoorbeeld. En men zorgt ervoor dat er interactie is tussen de bezoekers en de oorspronkelijke bewoners. Maar dat ook de bezoekers zien dat zij een bijdrage kunnen leveren aan de ontwikkeling van de lokale bewoners zelf. Ik u allemaal alvast uit. Het is zeker warmer dan in Nederland, dat is op zich al een plus. We hebben u heel veel te bieden, onze mooie natuur in combinatie met onze gevarieerde cultuur. We zijn er trots op onze keuken bijvoorbeeld, hartelijke mensen. Ook zijn we er heel trots op dat we ondanks onze verschillen in culturen, geloofsovertuigingen, etnische achtergronden toch toe in staat zijn om gebroederlijk samen te leven, naast elkaar te leven. En bezoekers als één te ontvangen. Wie wint er een ticket naar Suriname van Suriname Airways en 4 overnachtingen in Torarica? De winnaar is Rosanne Willems. Nou, daar gaan we. Oh, het is een dame. En ze heet Emma. Emma Heuvelmans. De reis die u heeft gewonnen. Yeah! Gefeliciteerd, Emma. Nou, fantastisch. Emma, je krijgt je cadeaus overhandigd. Meryl Pokorny van Suriname Airways. We gaan even een foto maken met alle partijen. Ja, dames. Hey. En wie hebben we hier? Jolanda Roker. Jolanda Roker. Yeah. Een hele gelukkige winnares. Yes. Nou, van harte gefeliciteerd. Heel graag even voor de foto ook Gerald Warner van Torarica. Torarica stelt 4 overnachtingen beschikbaar. Kan je heerlijk overnachten in het nieuwe Royal Torarica. Gefeliciteerd. We maken graag even de foto. Je krijgt ook nog een mooie Suriname Airways voucher overhandigd.